17 jaar geleden liep ik hier door deze gangen als politiek assistent van toen landbouwminister Laurens-Jan Brinkhorst. En nu mag ik het zelf doen op de portefeuille Voedsel en Groen. Ja, ik hou zelf wel van Hollandse stamppotten vooral. Ik ben ook wel heel Hollands in sporten. Want van wie is nou dat varken dat aan zijn oren door het slachthuis wordt gesleept? En wie bekommert zich nog om het welzijn van dat gladgestreken kippetje in de schappen? Als het een patiënt was die bij de dokter zou komen en die zou vertellen van ja, de dokter van ja, het is nog maar 20% van je functies doen het nog maar. Van de natuur is 80% weg. Want aanpak van piekbelasters is nodig om verdere achteruitgang van de natuur te stoppen en zo ook weer de woningbouw en de economie op gang te brengen. Tevreden met de stap nu? Ja, echt een mooie stap. In de eerste plaats voor de boeren, eindelijk duidelijkheid. Maar ook gewoon voor de natuur, voor het schone water. En uiteindelijk om gewoon weer het land van het slot te kunnen krijgen. Mm-hmm. Ja. Dus ja, ik vind het een mooie dag. Van de zee, daar stroomt eigenlijk het water twee keer per dag in. Er komt heel veel voedsel mee. En dat geeft een rijkdom. Dat is de kraamkamer van alle vis op de Noordzee. Hier moeten we dus heel erg voorzichtig mee zijn.